Het ziet nog even een van de midden bij de grote wielen onder Ljouwert. De zinnen erbij, even in de leiden en dan is het nog aardig uit te horen ik. Maar het waren wierwijkse volg. Ik joe het gang nog een aantal buien om. En hoe buien sprutsen de de nacht weer een pittige buien. Vooral in het noordoosten, oostelijke pad en in het midden van de provincie. Wel, het waar van joen, vannacht, het weekend. Joen en vannacht. Eerst nog helder waar, later vannacht bewolking. En ik heb het op temperaturen tussen de 8 en de 12 graden. De hegere temperaturen op de eiland. De wind uit het westen en het zuidwesten steeds maar meer zuidwest, zwak of matig. En dan morgen. Morgen wordt een dag maar bewolking. Wat ruim, lichte ruim. Ja, dat gaat zo die hele dag wat terug. Ik denk vooral ik in de midden en in de joentijd nog eens even wat. En de temperaturen zijn 16 of 17 graden. Ik neem het dan een kille dag. Een zuidwestenwind, matig en krachtig. Dan komt de sneeuw en dan hebben we het tweede gezicht van het weekend. Want dan is het volop simmer. De temperaturen 21 en 24 graden zinnen en bewolking. En de meeste zinnen letter op het dag. En de wind die komt dan al uit het westen mee, is zwak of matig, kan nog eens even vrij krachtig wezen. Begin op naar heeg simmerwaar. Hitte, warmte. Op Manje zijn 28 graden gemiddeld. We zitten al de 30 graden in het oosten en het zuidoosten. Een tropische temperatuur dus. En op Tieze 29 graden. En ik op een soort plakken verderop de provincie de 30 of 31 graden. Maar ik een reactie, maar ruim en tongerbuien. En dan op Waasje is het nog altijd warm, maar zo'n 20 graden en dan is het droog. En die simmer die zet dan nog wel even terug. We met hem aan, maar weer even in het Waasje.